erin? Ja. Renster? Pijn op de borst. Ja, dat is heel erg. Oh, het begint te olmeren daar, joh. Pijn op de borst? Nee, toch? Ja, pijn op de borst toch, stond. Ik weet niet. Nou, sinds een kwartier pijn op de borst. Ja? Niet misselijk of klam. Vannacht ook gehad, toen ging het spontaan over. Nou, eerst maar niet nog even, want het is gewoon een stabiele AP. Is dat aan mij of is de relatieve vochtigheid hoog? Nu ineens, ja. Er komt ook echt even een zware bui hier. Ja, het ziet er als een buitje uit, ja. Ja. Maar dat binnenklusje is. Moet wel. Nou, ik ga een andere kant. Zo. Ja, ik moet eens horen. Maar het is handiger als je de knippertje even uitzet dat hij daar heeft. Hier eigenlijk begint de bocht. Bijna persoonlijk is dit nog wat. Ja, deze is het. Ja, hè. Dit is de zakmip.
centrum zeker ook meter. Denk het wel, ja. We zijn er. Numero 1.